een orchidee en een orchideepot, een buitenpot en een binnenpot. We gaan nu de plant medium voorbereiden. Dit is die 1 en dit is de ander. En we hebben 2 emmers met water, elk 3,5 liter erin. Van mij mag het. Dit komt nou hier in de water. Dit gaan al die vocht opzuigen. We gaan onszelf een tijdje geven. Gaan we 2 emmers vol groeimedium hebben. Nou, zien, hier wordt het nou al zo'n beetje... ik denk dat we nog water gaan moeten bijdoen. Kijk, die water is al opgebruikt. Iets klopt niet aan de 3,5 liter. We gaan nog water bij doen. Dus we gaan nog een beetje water. En dit moet nou alles... Dit expand zo. Kijk eens. Kijk eens, hier is nou de zachte, fijne. En hier is de ruwe. Die is ground cover, kokos ground cover. En die is kokos potting soil. Goed, en wat ik altijd doe, ik hoop dat het goed is. Ik meng 1 op 1. Dus ik pak een hand van die en een hand van die. En dan maken we nu genoeg van die mix aan om onze orchidee mee te planten. 1, 2, 3. 1, 2, 3. De reden waarom ik dit gebruik, is ik heb altijd in Zuid-Afrika spergamenmos gebruikt. Want dit, hoe slim is dit nou? Als het ondernat is, dan neemt de spergamenmos de vocht tot boven. En dit blijft heel lang nat. Maar hier in Nederland is de luchtvocht zo hoog dat die pot nooit uitdrogen. En ik heb een paar orchideeën verliezen. Maar het grootste probleem voor een orchidee, mijns inziens, is verrotting. Dus hier hebben wij nou, kijk eens. Die is een heel fijne mix. En is heel luchtig, zie je. Dus dit gaat niet zo nat blijven, zo spergamenmos. Dus, dit is onze mix. De vraag was of je allebei in de pot wil doen. En jij zei, ja, want die heeft maar 1 steel. Kans is goed dat als hij gelukkig groot en ouder wordt, dat hij meer stelen maakt. Dus, maar, ik denk, als je nou kijkt naar de omtrek van deze potje, ik denk dat we 2 orchideeën hierin kan doen. Dus, we gaan dit doen. We gaan ze planten in deze pot. Ik ga hem even hier zetten. En dan gaan we deze uit een plastic halen. En dan zit voor mij heel belangrijk, aan de binnenkant van dat ding zit een sponsje. Ik ga je laten zien, dan gaan we dit weghalen. Heb je een schaar waar dit nou kan openen? Goed. Mag we hier een zooi maken? Of moet ik een... Niet gewoon doen. Oké, we gaan een zooi maken. Yay! Goed. Ik leg hem heel voorzichtig neer, want ik wil graag dat zijn bloemetje niet zeer krijgt. Maar ik knip die hier af, want ik wil dat wortel... Laten we kijken, misschien kan hij loskomen. Heb je misschien een dienblad? Oké, goed. Ik ga eerst proberen om heel licht, want ik zie dat hier geen wortels doorgegroeid is. Dus, kans is misschien dat we hem gewoon hier kan uit. Ik druk die potje een beetje. De plant niet loskomt. Jo, hij heeft veel wortels. Dat is mooi. Oh, ja, hier komt hij. Oh, wauw. Wat een gezond plant. Heel mooi. Maar, zie jij, hij heeft een heel losse substraat. Dit is, eigenlijk hebben ze hier boomschors gebruikt. De vorige orchidee wat ik gekocht heb, was het echt van dat kokosspul ingaan. Nou wil ik niet, ik wil zijn wortels hier een beetje loswikkelen. En kijk hier.
Hier is dat sponsje. Zie, ek dink dit is hoe de telers de orchidee begin. Maar ek heb al so vaak gesien, die spons gaan helemaal verrot later. En dan heb je een plant wat ook heel ziek raakt. Dus ik breek deze spons hier uit. Kom, ou bloemetje moet heel blijven. Kijk eens, een rot stuk spons, zie je? Hij is sowieso op pad uit. Hij heeft al zijn beste dag gehad. Het is alsof die stuk spons heel nat blijven. En dan wil het later... Oké. Gaan we rustig verder. Als ik hiermee klaar ben, kunnen we weer verder filmen. Ja, goed. Zie, hier is al die... Manna noemde turf. Wat ook al dit is, we willen het niet. En die is toch ook heel mooi organisch materiaal. Dus ik ga het bij deze mix van ons doen. Gaan we geen schade, toch? Boomschors een beetje erbij. Dan beluchtig die... En kijk hoe mooi zit die plant. Oh, hij is mooi. Kijk hoe mooi zijn wortels. Gezond. Een orchideewortel wat vocht heeft, is groen. Als hij droog wordt, wordt het zilver. Moet je een beetje bekijken. Als hij zilverwortels hebt en je doet een druppeltje op dat wortel. Ja, wel, ja, die is nou niet zilver. Die is gewoon te sterven. Maar ik bedoel, die hele dikke wortel wordt zo'n beetje zilverachtig. En als je een druppeltje erop doet, dan wordt het groen daar. Heel mooi. Dus zo kan je zien of hij vocht heeft of zo. Goed, dus hij is schoon. Hij is van dat sponsje ontdaan. Dit gaan we hier inmengen. En nou is mijn vraag wel, als ik naar die hoeveelheid wortels kijk, willen we echt 2 planten hierin doen? Wat zou je voor kiezen? Mag jij zeggen, ik weet het niet. Ik heb niet zo'n orchideeënverstand. Ik heb nog nooit 2 orchideeën in een pot geplant hoor. Nee, nou, Wil je dat we dit proberen? Mag. Als het kan. Maar als jij Oké, zegt gaan we proberen. Als jij zegt het is gedoemd om te mislukken, gaan we het niet doen. Ik weet het toch niet. We gaan het proberen. Goed. Hier, ik wil dit even laten zien. Zie, hier zit van die bas vast aan die wortels. Ik voel... Kijk, sommige van dit is los, maar ik hoef het niet los te breken. Want ik denk, die is gezonde wortels en is gezonde bas. Niets is verrot of zo. Straks breek ik dalk een stukje was af en haal ik de bovenste skilletje van dat wortel af. Ja. En dan veroorzaak ik verrotting. Dus ja, dat is jammer. Ik laat het gewoon zo zitten. Mooi. Goed, nou gaan we mixen. Oh, 2 mooie orchideeën. Ook hierin werkt. Heb je een schepje nodig om te mengen? Ach, meng het gewoon zo met mijn handen. Oké. Oké, nu moeten we kijken of de mix nog goed is. En nu heb ik heel veel van deze bas erbij. Vraag eens of er genoeg... Ja, kijk, als je maar kijkt, die was alleen maar bas, hè? Hier zit al een beetje... Ja, ik vind het goed. Dit hoeft... het kan eerder meer luchtig, of liefst luchtig zijn dan kleierig of dicht. Goed, eerst een hand hierin. Patjoenk. Goed. Die bodem. En dan ga ik... Ik weet als jij normaliter dingen plant in een tuin. Ik ga de grote aan die kant doen. Dan druk je de grond vast om de wortels. Maar met orchideeën doe ik het niet. Kijk, even hier tussen die... Nou, wat echt lastig is van een orchidee, is de feit dat die wortels zo een koek vormen. Dus nu... Mama, dit wordt wel... Ja. Oh, hij mag ook een luchtwortel hebben hoor. Oh, hij mag zien, oké. Nou, een van de dingen waar wij kijken moet, is de basis van deze plant. Hier. Dit wil je nooit in de water hebben. Dus ik ga hem niet zo diep planten, dat als ik water geef, dat die nat wordt. Want dit, de kroon van dit plant, en dat knot, die moet echt niet in water staan. Ja. Kijk een beetje hier. Ik vind dit een beetje dicht begroeid. Als het zoveel is, doen we gewoon 1. Ja. Dat is oké.
Ik denk, we gaan de grotere een pakken. Want hij gaat echt veel groter worden. Als hij zo'n pot heeft, groeit hij als een tierenlier. Niemand kan mij vertellen wat een tierenlier is, maar... Iets wat hard groeit. Het is iets wat hard groeit. Jij gaat zien, je hebt een tierenlier-orchidee. De soort orchidee is een tierenlier-orchidee. Dan heeft hij ook al een naam. En ik vind de pot ongelooflijk mooi. Dus ja, hij krijgt een ereplekje voor de vensterbank. Ja, lief. Kijk, ik doe het nou heel zachtjes, hè, maar ik werk die, als je een beetje dichterbij komt. Kijk, ik gooi nou die ding daarin en dan werk ik het zo'n beetje met mijn vingers daar in dat holte van de wortels in. Want dit moet, de medium kan niet alleen aan de buitenkant zitten. Nou, dit wordt nou een zooitje. Straks gaan we een schilderpenseel gebruiken om dit alles op te ruimen. Ik heb eigenlijk een permanente waaierpenseel wat ik gebruik voor mijn orchideeën. Als dat per ongeluk een druppeltje water in dat kroontje komt, dan ben ik erop als een ambulanceman. Dit moet gewoon droog. Direct. Nou kun je me vragen, hoe komt een ambulanceman en niet een ambulancevrouw? Ja. Nou, er zijn in Nederland best ambulancevrouwen. Ja. Ja hoor. Ja. De liefde voor de orchidee zal het zijn. Ja, kijk eens hier. Hier zit zijn basis nou. Ik wil net even checken als ik die pot in de buitenpot doe. Hoe hoog gaan de water komen? Want we gebruiken deze buitenpot. En zie je, ik moet de orchidee draaien. Ik heb hem nou op deze pot, maar hij moet eigenlijk zo groeien. Ja. Hij lijkt niet goed zo. Hij ziet er niet goed uit. Oké, hier, kijk eens zien. Hier is de hoogste hoeveelheid water wat je in die pot kan tappen. En daar zit het begin van de plant, dus dit is goed. Dus als je die pot zo vol tapt, dan is je orchidee niet in de moeilijkheid. Ja, dat is maar goed, ik moet de orchidee wel draaien. Dit is niet goed. Ziet er niet. Goed, dit lijkt nog heel erg. Draaien we al. Maar hij is geplant in de pot. We hebben gecheckt. Kijk, hier zit 2 zulke houvasten dat je niet makkelijk de ding kan optillen. En nou ziet er mooi uit. Maar goed, alles is nog een vieselijke zooi. Ik ga nou bij jou de penseel lenen en dan gaan we al de penseel. Gaan we al die uit de kroon van die plant halen. Want hier in dat middenkant wil ik absoluut niets wat kan vocht bij elkaar maken. En die kokos is een beetje vochtig. Dus voor mij is dit een zeer belangrijke stap om te zorgen dat die bladeren schoon komen van al die kokos gedoe. Want ik wil niet dat hij hier... Mos ik nog een beetje, man. Oh, dat is niet erg, ja. Maar zie je daar waar die blad vastkomt aan die stam. Daar moet hij schoon zijn. Schoon en droog. Kijk, als ik hier verf met die penseel, zie je hoe nat is dit daar? Ja. Dus, ik haal nou eerst de kokosding weg, maar dan gaan we hem nog uitdrogen ook. Ik neem een beetje keukenpapier, ga ik jullie ook laten zien hoe we dit echt gaan uitdrogen. Want dit is deel van onze succesverhaal, is die droogte daar en die... Eigenlijk is het natuurlijk een tropische plant, hè? Ja, maar weet je wat? Hij groeit ook anders. In de tropen hangt die. Dus het regent daar iedere dag, maar alle water loopt uit de kroon uit. Dus het is nooit in dat kroon. Wij planten ze zo, want dat is toch heel mooi voor ons. Maar eigenlijk wil ze geen water in hun kroon. Of als ze nat wordt, moet ze dus heel hard of heel snel droog worden. Wat ook niet hier gebeurt. Ik denk als je in een bloedige omgeving is en het droog binnen een half uur uit, is het ook geen probleem. Goed, nu. Moet je nou vragen om een keukenpapiertje. Die hebben wij ook. Hier staat hij op zijn plekje. En kijk, aan de andere kant ziet hij er dan zo uit.